Ja, de Piratentop is vandaag even met z'n tweeën. Maar jullie zijn net heel druk bezig geweest met de Johnny Hoes medley. Ja, we zijn nu even met z'n tweeën. We hebben natuurlijk met z'n drieën opgetreden net, hè. Ja. Maar ja, Johnny Hoes medley is uit en wordt volop gedraaid op TV Oranje en op Radio NL. En hij doet het heel goed, ook in de zaal. Iedereen in de Polonaise, dus dat is super. Vorig jaar was hij al uitgebracht op het album van Bar Gezellig van de Piratentoppers. En nu kwam het toeval wilde dat Johnny Hoes dit jaar helaas overleed. En ja, toen werd er toch vanaf de kant van de familie gezegd van ja, Johnny Hoes heeft het laatste met de Piratentoppers iets gedaan. Het laatste wat hij uit heeft gebracht, dat was het album van de Piratentoppers. Het laatste optreden van Johnny Hoes was met de Piratentoppers. Dat was 8 oktober 2010 in Marum. Daar stond hij met ons op het Mega Piratenfestijn. Daar kregen we ook de eerste cd van Johnny Hoes uitgereikt. En op verzoek van de familie kwam toen de vraag van ja, wij willen toch nog als eerbetoon aan Johnny Hoes dat hij met de Piratentoppers die laatste medley uitbrengt. Ja, verder zijn jullie daarnaast ook nog heel druk bezig met andere singles. Ja, want we hadden eigenlijk al 2 singles klaar op het moment dat Johnny Hoes overleed. We stonden op het punt om een keuze te maken van nou, welk liedje gaan we nou doen. We hebben dus allebei ook meerdere keren al gezongen met optredens om een beetje te testen van ja, hoe reageert het publiek erop. En toen wouden we net een keuze gaan maken en ja, toen gebeurde het helaas met Johnny Hoes. En ja, toen is die single uitgekomen. Dus we hebben nu nog steeds de keuze uit 2 singles. Eén is een cover en de andere is een liedje geschreven door Emil Hartkamp, waarvan ik zeg dat het een heel mooi liedje is. En ja, ik denk dat het alle 2 wel een single kan worden, maar het nieuwe van Emil Hartkamp vind ik zelf heel mooi, omdat het heel passend bij ons is en omdat het nieuw is, omdat je iets vernieuwend brengt.